We zijn de afgelopen weken heel erg nieuwsgierig naar waar jullie nu graag gaan fietsen in Limburg. En je kan ons dat laten weten door gewoon je een foto te maken van je favoriete fietsplekje langs het fietsroutenetwerk. Dat te bezorgen via de website toerismelimburg.be. En zo kunnen we eigenlijk heel Limburg laten kennismaken met verborgen pareltjes waar je dus kan gaan fietsen. Je krijgt sowieso een gratis fietskaart toegestuurd als je een foto inzendt. En je kan ook nog kans maken op andere mooie prijzen. Dus zeker de moeite om ons te laten weten waar jij zoal graag gaat fietsen aan de hand van een mooie foto. En iemand die ook zo'n foto heeft doorgestuurd, dat is kijker Renaat Kasteur. Een heel goedemiddag, Renaat. Goedemiddag, Maarten. Welk plekje heb jij geselecteerd? Het was heel moeilijk om in Genk een plekje te vinden, omdat er zoveel mooie zijn. Ja. Maar buiten de kringloopwinkel waar ik werk, heb ik dat dus niet genomen. Nee. Ik heb een plekje genomen op de Mosselerlaan, tegenover Sint-Lodewijk. Een plekje met een heel boeiende historie. Ja, misschien eens even kijken welke foto jij ons bezorgd hebt. Dat is deze, zeer mooi, hè? Vertel daar eens wat meer over. Dat is een verborgen parel van Genk. De oude Genkenaren kennen dat wel. In der tijd was er in het begin van de jaren 1900 een leemkuil gecreëerd waar men leem uithaalde om bakstenen te maken. Dat ligt nu ook aan de Steenbakkerijstraat in Genk. In de jaren 50 zijn de paters Montfortanen, daar zich komen nestelen. Ja. Die hebben daar een klooster gebouwd. En die hebben van de eigenaar van de grond, wat ze gekocht hebben, ook een stuk grond van 50 aren cadeau gekregen. Dat is al de moeite. Dat is al de moeite. Ja. Maar met een verplichting op. Die verplichting was dat dat stuk grond openbaar toegankelijk moest blijven. Ja. En dat het een Mariaoord zou blijven en worden. En dat is ook zo geschied? Dat is zo geschied. Ze hebben dat mooi aangelegd, dat is prachtig aangelegd. Je kan daar heel eenvoudig en heel gemakkelijk bereiken. Het is rechts van het klooster. Het is niet zo duidelijk aangeduid, maar de stad Genk heeft dat op dit moment overgenomen. Oké, dus het is nu eigendom van de stad Genk? Het is nu eigendom van de stad Genk, omdat de paters toch wel wat ouder begonnen te worden en het moeilijk konden onderhouden. Ja. Heeft de stad Genk de voorwaarden overgenomen en ze gaan het onderhouden. Nu, je hebt gezegd, het is niet goed aangegeven. Is het dan zo een verborgen pareltje waar eigenlijk veel mensen het bestaan niet van weten? Ja, ik denk alleen de echte oude Genkenaren kennen het bestaan en men was ook niet op de hoogte van het feit dat dat publiek toegankelijk was. Okay. Omdat het achter het klooster ligt. Je moet al een klein beetje over het privé van de kloosters gaan, maar daar ligt een servitude waar men normaal over mag lopen. Ja, dus dat mag eigenlijk, je mag die mooie plaats. Ja. En wat vind je er zo mooi aan? Kan je dat als zijn de Renates beschrijven? Het ligt bijna midden in het centrum van Genk, op 100 meter van het fietsroutennetwerk. Je komt er net aan voorbij. En je kunt daar op je gemak rondwandelen. Het is prachtig, het is heel, heel rustig. Ja. Er ligt ook een Mariagrot die er in de tijd gebouwd is. Dus je kan er echt tot rust komen? Je kan er echt tot rust komen, want in de maanden mei en oktober komen daar toch nog wel de oude Genkenaren speciaal naartoe. Ja, wat is jouw favoriete seizoen om dat plekje te bezoeken? Ik denk alle seizoenen, want ik heb nu pas die foto doorgegeven met de herfstblaren die prachtig en mooi er liggen. Er staan heel wat banken waar je op kan gaan zitten en gewoon kijken wat er allemaal te zien is. Het zit in feite in een grote put. Dus de leemkuil van vroeger, waar u dus rustig kan wandelen. Dus zeker de moeite om een keertje te bezoeken. Absoluut. Bedankt voor de tip, Renaat. Jullie kunnen nog altijd jouw favoriete plekje doorsturen. Gewoon even naar toerismelimburg.be surfen en dan je foto uploaden, zo noemt dat tegenwoordig. En zo maak je dan kans op mooie prijzen en je leert ons Limburgers ook waar dat we nog allemaal terecht kunnen.